kampioenskeuring. Marcus 491. Van Jurre 495. Zonmachting in de kampioenskeuring voor Jebbe 5-0.
beenmerk, dus daar lag het niet aan. Beiden hadden een supermooi achterbeen. We hebben gekozen als kampioen voor het paard dat je denkt dat opgeeft de opwaartse bouw en de mooiste bovenlijn, alhoewel die al ook heel mooi is, maar toch is er een klein verschil. 495 kampioen! 496, wat een achterbeen, 6 kampioen.